Het Iepenbier ministerie had bij Omroep Friesland alle beeldmateriaal opeerske van de rellen bij het Cambuurstadion. Doet bekend waar dat Dwight Lodewegers trainer worden zou bij SC Heerenveen. Omroep Friesland weigerde de beelden uit te staan. Bij een brand in Hielpen is juist een man verwonnen rekken. De brand wie in de wenning van een pleets. De bisten binnen uit de squarre helle. De brand wacht hier de brand gauw onder controle. Het wenhoes roemt zwiere skeer op. Het personeel van de EVT is juster officieel oerdroegen onder de nieuwe eigenaar rederij Doeksen. Joet geert ik de boord van de EVT de Spathoek oer. De oertochten naar Skilge, die het passagiers al bij de EVT boekt hierne, gingen gewoon terug, maar dan onder de vlaggen van Doeksen. Wat vinden studenten eis van de stad Ljouwert? Een panel van Leeuwarden Studiestad zal onderzoek doen naar de weensken op het gebied van bijgelijk sport, cultuur en huisvesting. Nevens de studenten valt er een soort te verbeteren. Vannacht komen ze op Frost aan de Groen. Het is heel bewolkt en de wind komt uit het noordwesten. Morgen droeg maar geregeld zinnen en 13 of 14 graden.